ramen heb ik heel vaak gewassen. Hè? Gewassen? Ja. Ja, mijn moeder die was heel vaak ziek. Ik ken niet zo gek veel mensen in de Romeinenstraat. Ik heb daar achter wel op school gezeten. En hier woonde de familie Elzak. Nee, aan die kant woonde eigenlijk de familie Elzakkers. Ja, aan deze kant. Daar heb ik mee gevoetbald. Met Benny geloof ik, Benny Elzakkers. Ja, en weet je wie naast ons woonde? Daar woonde het Schniederefien. Die was kleermaakster. Door wo schaat en koelmoerstong. Der pap, mijn man, wo mijn leven begon. Mooi is deze wijk, hè, die heb ik zien bouwen als jongetje. En die zie ik nu als ouder jongetje, dat die afgebroken wordt. Ja. Ja, ik heb hem niet zien bouwen. Toen wij hier kwamen wonen stond hij er al. Ja. En toen waren we waren de eerste bewoners van die huizen in de Gladiatorstraat. Ja, het positieve van Krimpen is dan moet je zo om je heen kijken, dat is ruimte. Er is ineens ruimte. Wat hebben ze met mensen gedaan? Huizen bouwen ze veel te dicht op elkaar. En dat geeft alleen maar overlast. Dan zet mensen te dicht bij elkaar en je krijgt problemen. Dat moet je niet doen. Dus dit is een prachtig veld. Wat let je nou om te zeggen van wij zetten hier een prachtige speeltuin neer. We maken een hondenuitlaatplaats. We maken een prieel waar mensen elkaar kunnen ontmoeten. Waar van varken kan spelen op zondagmorgen. Ja, dat is prachtig. Ja. Kom ik nog heen, zien die neue zich. Daar du musst dich warm veranderen, maar moet ich ja, lied jetzt bei dich. Daar van mich, wo ich geboren ben. Mijn oma die woonde hier, 1 huis verder, op nummer 104. Deze lantaarnpaal, die stond precies voor het raam van mijn oma. Die scheen dan op de tuba van mijn opa, want die stond op... De tuba, oh ja, de tuba, de bekende tuba. Mijn opa was in de fanfare. Ja. En de berp. In de berp. En ja, daar heb ik dus geslapen, daar zo. Met oma, want ik was heel veel bij oma. Ik was meer bij oma dan bij mijn vader en moeder. Los van je dingen, ze. Kleine man. Kleine moederman. Ja. Nou super, nee, dat had ze Ja, toch wel. Ja, en even uren na dan. Daar woont toch papa en de mama, hè? Ja. Nummer 7. Hij had de oma, je woont op 104, maar dat huis is niet meer. Nee. Aha. Had wie alle hoezen. Ja, 102 zit er wel nu. Ja, maar wel een andere vorm. Ja. Oh, dat is einfach super. Maar jij woont ook in de Heiles? In de oude Heiles? En wil je met een Janse schwiek? Ik denk dat ze die voor opgehaald hebben, witman, witvrouw en zo'n vrouw mocht gewoon tempen. En waar is het er binnen nog? Dat is toch chic. Alle concerten en alle concerten, en theater en zo. Theater. Geweldig. Ja. Tschüss. Eenzaam stond zo duks alleen. Den geloven te jong op eigen been. Was niet wat ik moet je willen, jene der het mich sagen koet. Klinge jong, der niet mag het maar, der moet. Kom ik nog ja, en hier zat dus de kolenboer weer. En van hieruit keek je uit op de Bata. Ah ja. En de Bata lag hierachter en daar zaten dan de meisjes van de schoenenfabriek. En in die tijd was ik heel erg verliefd op een meisje van de Bata, die was zo mooi. En dan ging ik altijd aan de rand van de tuin staan. En dan ging ik altijd kijken en dan zwaaiden we altijd op elkaar. Nu steht many boom alleen. Hoezer leeg en finster duister. Maar die zon blieb in mijn hart. Daar van mich, wo ich geboren bin.